Oh, papiertje. Ja, dat is niet nou waar. Daar ben ik, ja. Ja, wees. Het bier was er 4, hè? Ik zei het laat, maar even leeg. Ja. Nou, dan komt er iemand in kark en dan ik ga hier een laadje. En dat ook alle oud papieren zat ook daarin. En zo dat maak ik er eerst leeg en dan ging ik aan naar de zolder en dan heb ik dan meer staan. En dat pakte dan van mijn jongens, joh. Het maakt een beetje aan de kant, want hij wil je. Is hij wild? Ja, hè. Tjoep. Tjoep. Direct met de vader zetten? Ja, dat kan ik. Dat kan ik. Past dit zo wel op elkaar? Ja, ja, best wel, zeker. Zeker. Bij jou, dat moet net direct op. Wie dat mij baat, wie dat mij baat, wie dat mij baat vandaag. Ik heb de banden vol met vis, ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij baat, wie dat mij baat, wie dat mij baat vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. En hoe lang doe je dit al? 20 jaar. Ook een 20 jaar. Ja, en mij genoegen. Zo dan blijf je wat in contact met de mensen. Nou, en anders had ik niks. Zo. En het geld wat je hiermee ophelt, waar gaat dat heen? Ik ga naar protestantse kerk, de Terpskerken. Zo. Die onderhoud ik wat. En hoeveel geld hebben we dan ophellen? Ik hier vriend hier €2800. Zo. Dus dat was €4000. En dat al 20 jaar lang? Ja. Ja. Maar dan kom je wel in de hemel, denk ik. Als je serieus je mij elkaar is een goed plakje. Maar ja, dat moeten we nou zien.